We staan hier bij het Bremertonbos, een stukje bos tussen Elst en Driel. Voor mij loopt de Hollanderbroekse weg, links van mij loopt de Eldense Zee. En achter mij kunt u nog een heel groot gedeelte van het Vickers Dries, het natuurgebied, zien. Vandaag ben ik te gast bij Leo Staring, voorzitter van de Stichting Over Betuwe Groen Natuurlijk. Goedemorgen Leo. Goedemorgen. Wat is het Bremertonbos precies? Bremertonbos is heel veel. Planten, bloemen, dieren en ook de grond en de lucht natuurlijk. En wat betekent de stichting voor het Bremertonbos? De Bremerton was tot voor 6 jaar geleden eigenlijk alleen maar natuurgebied. Dus je kon er eigenlijk niet in. Het leuke was dat je eigenlijk alleen in de winter erin kon. Als de sloten bevroren waren en de brandnetels plat waren. Dus toen hebben we een keer gekeken van kunnen we verder. En toen dachten we, hey, het is eigenlijk best een mooi bos. Heel veel verschillen. Je ziet hier populieren, eiken in het midden. En toen we onze stichting wat begonnen uit te breiden, dachten we van ja, het is natuurlijk ook wel leuk om een natuurgebied in onze eigen woonomgeving te hebben, waar mensen ook in kunnen. Dus toen hebben we gedacht van hé, we gaan een plan maken en we vragen aan Stadsbosbeheer, die de eigenaar is van het gebied, of ze dat mooi vinden, goed plan vinden, hebben wat aanpassingen gedaan en toen zijn we begonnen. En hoe is het bos ontstaan ooit? Het is een rouwverkavelingsbos, dus in de jaren 70. Toen is hier het hele gebied op de schop gegaan. Heel veel bosjes die er waren zijn verdwenen. De zegen zijn rechtgetrokken, de bosjes die er langs stonden zijn weggehaald. En als een soort compensatie is op de slechtste grond een bos geplant. Laagliggende grond, dus misschien dat het woord Bremerton daar ook vandaan komt. Dat het als een soort ton hier ligt, waar het water inloopt en waar de planten goed groeien. Kunt u nog iets zeggen over de omgeving rondom dit bos? Dat is ook wel het bijzondere van dit bosje. Het is eigenlijk het enige wat je hier omhoog ziet gaan. Hè? De rest is hier heel erg plat. Dat is het kenmerkende van die Hollanderbroek. Zo heet het natuurgebied. Het is ook in het structuurvisie van de provincie Gelderland een beschermd gebied, dus een waardevol cultuurgebied, doorsneden door die sloten. En als je dan kijkt naar achteren, dan zie je daar de stuwwal liggen, een hoog gebied. Aan de andere kant zie je de stuwwal van Nijmegen. En daartussenin, daar zit die Hollanderbroek met die andere weilanden erachter. En het wonderlijke is dat ook de lucht daarop reageert. Dus je zou mogen zeggen dat hier een gat van de Betuwe zit, waar meer zon schijnt dan in Nijmegen en Arnhem. Dit is direct het begin waar ons menselijk ingrijpen is begonnen. We dachten van nou, als hier mensen willen gaan komen, dan moeten ze natuurlijk ook een plek hebben waar ze een boterham kunnen eten en een sapje kunnen drinken. Nou hebben we twee picknickbanken neer kunnen zetten met hulp van de wijkvereniging van Elst Noord. We hebben een welkomstbord gemaakt waarin je kan zien hoe je kan lopen, wat er te zien is en hoe de plek in de omgeving is. En dat is dan met behulp van de verschillende sponsors gedaan, met Golfbaan Welderen en Vitens en IVN. Alle mensen die hebben deelgenomen, die staan erop. En er moesten wat bomen voor weg. Dat is het gekke dan. Hè? Dan wil je natuur laten zien en dan ga je het kapot maken. Dus dat is heel gek. Ik hoop dat de bomen ons vergeven hebben. De restjes liggen achter in het bos. Die hebben we gewoon achter in het bos gelegd. En de grote palen zijn papier geworden. En wij zitten hier lekker gras te maaien als het nodig is. Het grappige is dat toen we deze picknickplaats maakten, we ook natuurlijk een pad het bos hebben ingeprojecteerd, ingelegd en opengemaakt. En toen kwamen we de volgende keer. En toen had er zich nog een pad ontwikkeld. En er stond een bordje bij, alleen voor kinderen. Dus dat is het spannende van deze plek. Dit is een plek voor volwassenen, maar ook voor kinderen. Er is een plek die wij als volwassenen niet kennen. De steenuilenkast die we hier opgehangen hebben, die wordt door de steenuilengroep Nederland hier geplaatst en gemaakt. En het leek ons leuk om een soort projectje te maken hier in de Hollanderbroek, waarin ze zich ook een beetje kunnen uitbreiden. Dus we hebben hier zo in de hele Hollanderbroek en in Zuid-Elst van die kasten opgehangen.
in de hoop dat ze hier gaan komen. Op het punt waarop we het bos ingaan, dus het populiere bos hierachter, hebben we verlaten. We gaan nu het essenstukje in, dus een rand essenhout. En binnenin staan de eiken. Straks allemaal mooi op een rij, dat zullen we nog wel zien. En we laten het open stuk achter ons. En dat proberen we ook een beetje open te houden. Dus voor de vlinders en voor de insecten, die hebben hier licht en ruimte om zich te ontwikkelen. En best dragende struiken, hè? Hier de vlier en nog meer struiken die we straks nog wel zullen zien. Nou, het donkere bos in. Je ziet dat hier nog de grond begroeid is. Niet verderop, dan wordt het te donker. Ik zie hier nog hoge essen. Kinderen gespeeld. Ja, dat is het eerste stukje bos wat echt bos is. Hè. Het is donker. In het voorjaar ziet het hier compleet anders uit als nu. In het voorjaar zie je hier overal speenkruid met mooie gele bloempjes. Dan komt opeens het licht van het voorjaar komt binnen door de takken die nog geen bladeren hebben. En dan staat de grond in bloei eigenlijk. De grond kan hier helemaal uitdrogen. Er zitten grote scheuren in de grond nog van de afgelopen droge periode. De bomen trekken al het water uit de grond wat ze nodig hebben. En laten de scheuren achter. Hè? Het leuke is dat dat dit een rustplek is voor hazen die in het veld zitten. Vossen die zitten hier. Er zijn af en toe reetjes gevonden, maar... Dat blijft toch wel een beetje afwachten hoor, of we die vandaag tegenkomen. Ik kan me haast niet voorstellen. En die hazen en die vossen bijvoorbeeld, heeft u die zelf wel eens gezien? Is dat in de vroege ochtend? De vossen kan je ruiken. Ja, als je goed ruikt. We zijn hier een keer met een boswachter wezen wandelen. En die steekt dan zijn vinger op en die zegt van, hey, de geurspoor van een vos. En dat ruikt een beetje zuurig, een beetje gek luchtje. En die hazen die zitten hier, die verjaag je. Hè. We blijven dus ook een beetje op het pad. We hebben een beetje rustgebieden dan voor het wild. Er is zo'n mooi pad ontstaan hier in het bos. Is dat op een natuurlijke manier? Ja, dat is wel leuk dat we toch rekening proberen te houden met het bos. Op een gegeven moment kwamen we van die kant en moesten een sloot over. Nou, daar hebben we een plek gezocht waar een boom al half gescheurd was. Die hebben we over de sloot gelegd, verder gegaan. Dus kwamen we in dit stuk. En toen zag je overal die plekken honds eraf. En dat was natuurlijk zo mooi om te laten staan. Dus hebben we het pad zo gezocht en we wisten dat we die kant op moesten. Het pad zo gezocht dat we tussen die honds eraf in bleven. Nou, dat heeft zich zo geslingerd, dus die kant op. Dus dan hou je ook een beetje rekening met het bos, hè? Hij moet zo slepen. Nou, het leuke van dit bos is natuurlijk dat het zo ontoegankelijk was, hè? Dus we waren op een gegeven moment hier aangekomen en we moesten die sloot over, of dat wilden we. En toen lag hier een... Er stond hier een oude boom die half gescheurd was. Die hebben we hier neergelegd. Maar ja, moeders met kinderen kan je niet over een oude boom heen laten lopen. Hè? Dat is dus, spannend. Wel spannend, ja, blijft spannend. En toen hebben we de scouting gevraagd om hier een bruggetje te maken. En dat hebben ze met een hele groep hebben ze dat gedaan. En toen lag er een bruggetje. En het volgend jaar hebben we hem wat verstevigd. En hebben we de kippengaas opgelegd dat je niet uitglijdt. Want Staatsbosbeheer blijft natuurlijk de eigenaar. En die zegt van ja, maar het is toch wel een beetje glad. Dus hebben we kippengaas gevonden. En er overheen gelegd. Maar je ziet dat het is hier zo vochtig in het bos dat het hout heel snel, als het dood is, heel snel verteert. Zelfs het eikenhout, dat houdt het niet lang uit. Dus ik schat dat we toch volgend jaar uiterlijk weer een nieuwe brug moeten leggen. En dan wordt dit de oude brug en dan krijgen we een nieuwe brug.
Nou, dit is een heel mooi stukje eigenlijk, wat ik zelf heel mooi vind. Populieren, bedoeld ook voor de oogst van hout. En dat is voorbij eigenlijk, hè. Dat is niet rendabel meer. Maar open. En je ziet hier de ontwikkeling van het bos. Er komen willigjes op de oude, op de open plekken, elzen langs de slootkant. En ik denk dat over 5 of 10 jaar dit compleet anders eruit ziet. Dus dat wordt een keuze, hè, van houden we het open of ja, laten we dichtgroeien. Je kan natuurlijk gewoon een pad open houden en de rest laten dichtgroeien. Maar dan zie je het dus nooit meer zoals het nu is. Dus misschien moeten we af en toe een stukje open houden. Ja, hier zie je de braakbal van een uil. Wat voor uil kan ik, weet ik niet hoor. Zoveel verstand heb ik er ook niet van. Maar het leuke is als je dan hier ook die scheidplekken op de grond ziet. En dan omhoog kijkt. Dan zie je in de boom vaak een dode tak. En dan gaan ze, die vogels zitten dus op die dode takken. Een buizerd en een uil. En dan, ja, ik weet niet waarom ze die dode takken opzoeken. Maar dat is dan een van die merkwaardigheden. Wat je denkt van, ja, waarom doen ze dat dan? Hè? Juist op die dode takken. En ja, dus die zitten dus hier, die hele grote uilen. Iemand van de steenuilengroep zei ook van, nou, je moet die bosuilen niet een extra kast geven, want die verjagen weer die steenuiltjes, die kleine steenuiltjes. Nou, verderop, daar hoog in die takken, in die gaffel, zie je het horst van een buizerd. En mag ik even onderbreken? Het horst is het nest. Is het nest, ja. Ja. En ja, dat is zijn uitvalsplek. Hè. Daar komt hij dus op terug als de jongen wat groter zijn. En dan gaat hij jagen en dan brengt hij het eten mee terug. Ja, het is natuurlijk ontzettend leuk gezicht als je daar die broedende vogel ziet zitten. En deze is van 2 jaar geleden, dit nest. En ja, hier zie je ook gelijk wat we voor werk doen in het bos. Dit pad bijvoorbeeld, dat houden we open van brandnetels. Bijvoorbeeld gisteren zijn we met een groepje mensen hier met een zeis en met een hegschaar aan het werk geweest om het een beetje open te houden. Verderop leggen we dan takken en balkjes op de grond. Knuppels noemen we dat. Een knuppelpad wordt het dan, waar de mensen overheen kunnen lopen en dat ze niet al te vieze voeten krijgen als het nat weer is. En verderop komt er een stukje donker. We lopen daar dat donkere stuk weer in. En ja, dat moet ook af en toe bijgehouden worden dan. Dat je nog weet waar het pad loopt, hè? Hoe je verder moet. Wat zijn het voor mensen die meewerken aan Overbetuwe Groen natuurlijk? Ja, heel veel mensen die bijvoorbeeld in de wilgenknotploeg zitten. Dat doen we in het najaar dan, hè, als het werk hier ophoudt. In november beginnen we met een natuurwerkdag. En dan laten we dit bos zien en laten we zien wat je kan doen met die knuppelpaden bijvoorbeeld. Nou, de paddenpoel, hè? Dit is hem dan. Een paar, ik denk 10 meter als je hem zo van de uiterste randen afrekent. En 2 meter diep. We hebben een beetje een verdieping gezocht met dat je zo in terrasjes naar beneden kan. En eigenlijk staat hier bijna altijd water. Behalve nu van de zomer toen het zo droog was dat het water bijna was opgedroogd. Maar dat heeft dan ook weer een functie. Want dan gaan de vissen die daar eventueel in zitten, die gaan dan dood. En dan kunnen de padjes en de kleine kikkerlarfjes die in het voorjaar geboren worden, kunnen zich vrij ontwikkelen. Ja, ze lekker doen. We hebben nu voor het eerst ook afspraken gemaakt met een paddengroep, het Ravon, om te gaan kijken of er kamsalamanders in de paddenpoel zitten. Want dat is ook een bijzondere soort salamander. En we hebben hier ook pas geleden voor het eerst met de vleermuiswerkgroep een inventarisatie gedaan. En er zitten dus rosse vleermuizen en dwergvleermuizen natuurlijk. En er is een baardvleermuis gezien. En ja, dat zijn toch wel hele leuke soorten om 's avonds laat, als je hier gaat wandelen, te zien fladderen. Hè? Daarboven in de bomen, daar zijn zuilen van muggen. Die zie je ook werkelijk als donkere pilaren. En ja, daar zitten die vleermuizen, die is natuurlijk prima voedsel. Hè? Dan, die hoor je
op een detector kan je die dan horen. En nou, moet je een keer meegaan, dan moet je ons je abonneren op de nieuwsbrief. En dan krijg je een seintje van wanneer er weer een wandeling is. Dit stukje bos is nog opener als het populiere bos wat we daarnet hadden. Hier is denk ik een jaar of 15 geleden een hele grote storm doorheen gegaan. Dus die heeft een hele rij bomen zo omgeknakt. En ja, er is een heel open stuk ontstaan wat, ja, wat ook weer die verandering van plantengroei geeft. Hè. Dus hier komen weer andere soorten plantjes dan daar in het dichte eikenbos. En dat is wat we dan willen bereiken met dat natuurwerk. Dat je veel verschillende plekjes krijgt waar verschillende beesten en planten zich thuis voelen. Nou, we zijn hier weer op het eind zelf, de punt van het bos aangekomen. Het Bremertonbos, hè. Verderop zie je dat Vickersdries, wat je daarnet noemde. Het waterleidinggebied, waterwindgebied. Het is een agrarische punt. Dit bruggetje, daar moest een bruggetje komen om bij Vickersdries en verderop te kunnen komen. En is een samenwerking van de gemeente Overbetuwe met het waterschap en het recreatieschap. Fietens misschien ook, weet ik niet. Dus we hebben een op de website van ons, Groen Natuurlijk, staat ook een wandeling die helemaal loopt naar de Vickersdries. En wat verder ook door het IVN is beschreven als met plantensoorten en wat je allemaal kan zien in die verschillende gebiedjes. De bedoeling is dat er hier een weg heel dicht bij dit natuurgebied komt te liggen. Hoe heet die en wat vindt u ervan? Ja, wat vind je ervan? Hij heet N837 en moet de wijk Schuitgraaf van Arnhem gaan ontsluiten. Het heeft nogal wat implicaties, hè, of consequenties. Hij komt vlakbij dit gebied te liggen, dus er komt sowieso lawaai. En dat is misschien wel het ernstigste. Ik denk dat hij op zich wel goed wordt aangelegd. Het is natuurlijk een waterwindgebied, dus de grond moet beschermd worden. Maar dat lawaai, en dat is tegelijk het dubbele, want dan zou je hem kunnen insluiten met wat bosjes en heggen. Maar het argument om dat niet te doen is dat dit een open gebied is. Dus je krijgt een hele gekke situatie dat je tegen een weg moet aan gaan kijken omdat het een open gebied is. Nou, daar kan ik hem natuurlijk een beetje kwaad om maken. Dus dat moet gewoon veranderd worden. Als die weg aangelegd wordt, moet die goed afgeschermd worden, zodat je het lawaai een beetje tegenhoudt. Nou, we zijn aan het eind gekomen van deze rondleiding hier in het bos. Leo Staring, hartstikke bedankt. Leuk. Ik vond het gezellig om het allemaal te laten zien en ja, te kijken wat er van komt. Is natuurlijk ook spannend. En dan wil ik nog even aan de kijkers zeggen van, wilt u nog meer informatie over dit gebied? Er is een website van de Stichting Overbetuwe Natuurlijk. Dat is www.hier.is/groennatuurlijk.